We zijn kinderen van Curaçao. Ja. Dat vond ik altijd zo mooi. Hoe belangrijk is dat voor jou om die geschiedenis over te geven? I want to be the ambassador for my island, for our culture, for our language. En dat ga ik heel, heel hard voor werken. Ik denk dat het zo belangrijk is om je eigen taal ook te kunnen omhelzen, om te kunnen zingen en gewoon om proud daarvan te kunnen zijn, want daar voel jij meestal het fijnste in. Doordat ik altijd heb gedaan wat ik leuk vond, waar mijn hart lag, alleen dan kan je zo ver komen volgens mij. Welkom bij De Verdieping, de podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden. In deze interviewserie blikken we terug, kijken vooruit en staan we stil bij de actualiteit. En vandaag is het heel bijzonder. We blikken namelijk terug op 1 juli met een van de artiesten die te zien was bij de Nationale Herdenking. Hij treedt op in binnen- en buitenland, heeft miljoenen streams. Ik heb het over singer-songwriter en producer Kev. En hij is niet alleen, maar ook met iemand die verantwoordelijk is mede voor zijn succes. Namelijk zijn vrouw Alice Dammers. Heel fijn dat je erbij bent. Dankjewel. Want hebben jullie ooit samen achter een microfoon gezeten, samen geïnterviewd? Nee, nooit. Nog nooit. Dit is de eerste keer. Ja. Ja, dit is de eerste Dus, keer. jullie hebben een best speciale aflevering, denk ik. Ja. Ja. Want voordat ik over jullie verhaal wil hebben, laten we even gaan naar 1 juli. Hè? Mhm. Ja. Jij trad op bij de Nationale Herdenking. Mhm. Best wel een spannend moment, lijkt mij. Ja, definitely. Maar hoe was die dag voor jou? Ja, die dag was sowieso spannend. Ik wist niet wat ik moest verwachten. Ik kwam daar, ik dacht dat het misschien gewoon een stage was en een paar mensen. Maar toen zag ik ineens de burgemeester van Amsterdam en de prime minister en zo. En ik dacht van, oh, dit is groot. Maar wacht even terug. Wanneer kwam je erachter? Op de Dag zelf. Op de dag zelf. Dus Dus jij ik wist- zit daar na soundcheck. Ik zag heel veel stoelen. Dus ik dacht, oké, waarschijnlijk komen veel mensen kijken. Ik dacht gewoon een normale publiek. En dan ineens zit ik daar en dan zegt zij aan mij van, oh, dat is de prime minister, dat is de dit en dat. En dan ben ik, oh, Maar oké. Kev, hoe kan het dat je dat niet wist? Wauw. Hey. Oké, dus jij zag minister-president Jette, je zag de burgemeester, Ja, hoogwaardigheidsbekleders zag jij. En toen moest je op. Ja, voor mij is het gewoon werk. I don't really mind who's sitting there. Ik doe mijn werk gewoon. En vooral voor iets zo speciaals. Het is zo'n serieuze moment voor mij. Vooral als ik Tula Sonja ga zingen. Want die liedje voor mij is gewoon echt... ik voel gewoon dat ik Tula word voor die 2,5 minuten. Want het is zo speciaal voor mij. Ik word altijd emotioneel. Dus ik was gewoon in mijn rol. Ja. Het nummer heet vertaald Tula's Droom, Tula's zeg jij. droom, ja. Mhm. Jij zegt, er gebeurt iets als je dat zingt. Kan je me even meenemen? I feel like I embody Tula when I sing that. Because the story is about, hij had een droom. Sowieso, he was a slave. He was living in horrible circumstances. And one night he had a dream. And he dreamt of a world where everyone was the same. Er was geen verschil tussen kleuren en zwart op wit. En hij dacht van, hey, dit kan gewoon normaal zijn. Ja, als het in die wereld zo is, waarom kan het niet zo zijn? En dan gebruikte hij dan die droom om de andere mensen te overtuigen van, hey, we moeten hiervoor gaan vechten. En dat is pretty much de context van die liedje. Ja, vrijheidsstrijder Tula. Ja. Hè? Ja. Heel belangrijke vrijheidsstrijder van Curaçao. Mhm. Wanneer hoorde jij voor het eerst van Tula? Nou, ik denk voor het eerst misschien op de basisschool ergens. Nou ja, daar krijgen we vooral... Want je groeide op op Curaçao, hè? Ja, ik groeide Allebei, op op ja? Curaçao inderdaad. En daar krijgen we een beetje van onze geschiedenis mee natuurlijk. Maar ja, op een gegeven moment stopt het wel. Dus ik kan me niet echt zo herinneren dat we op de middelbare... We zaten toevallig op eenzelfde middelbare school. Welke school was dat? Albert Willemstad? Schweitzer. Albert Schweitzer, shout Ja. out. Ja. van VWO. Ja. Yes. Maar ik kan me niet echt herinneren dat we daar echt veel over onze geschiedenis... of over Tula hebben meegekregen. Kan best zijn en dat ik het niet herinner of zo. Maar voornamelijk op de basisschool. Maar hoe vind je dat je op de middelbare school zo weinig hebt geleerd over je eigen geschiedenis? Ik vind het natuurlijk jammer. Ik denk dat we daar veel meer
mee bezig kunnen zijn. Het is jammer dat je niet... Nou ja, ik moet heel eerlijk zeggen, ik weet niet eens zoveel over mijn verleden. Puur omdat je het... Nou ja, je leert het als je klein bent op de basisschool of zo. Maar ja, daarna vervaagt het een beetje. Dus ik vind het jammer. Ik vind dat we veel meer aan geschiedenis moeten krijgen. Van onszelf dan. Niet de Tweede Oorlog en Eerste Wereldoorlog en zo. Want ik denk dat het ook kracht geeft. Hoe meer je weet over je verleden, hoe beter. Geeft Tula jou kracht? Ja, zeker. Ik was er ook bij toevallig toen Kev Tula Susonja aan het schrijven was. In de studio samen. Ik zit er ook op de track, hè? Oh, Voor de chant. Dus die liedje die geeft mij echt wel... I don't know how to explain it. Zoals hij het ook zegt, een beetje emotioneel. Van het kan, we zijn er eigenlijk nog niet. Want er is nog veel te doen. Maar... Wat is er nog te doen, vind jij? Als ik me nu afvraag van... Zijn we gelijk? Dan... Ik wil ja zeggen. Want dat willen we allemaal, denk ik. Maar ik denk dat er nog veel in zit. Ja. Ja. Jullie zijn allebei rond de 30. Ja. Ja. 27 en 30. De volgende generatie eigenlijk. Ja. Vorige aflevering zat ik met mensen van de andere generatie. Hoe kijken jullie dan naar zo'n nationale herdenking? Waar jij bijvoorbeeld waar jij aan het zingen was. Hoe kijk jij daarna? Het is super belangrijk, want door die herdenking kan de jongere generatie een kans krijgen om meer te horen van hun verleden en meer te horen van wat gedaan was om deze situatie nu te creëren waar we nu in leven. Want het is zo normaal dat het leven zo is, maar je zou niet eens denken dat het heel anders was als je het niet constant hoort. Elk jaar gewoon die herdenking hebt. Ja. En daarom is het super belangrijk, vooral voor ons ook, want again, when you sit there... Wie bedoel, je moet even zeggen, jij praat heel veel Engels. Dat is fijne taal is voor jou om uit te drukken. Maar de meeste mensen verstaan Engels, dus het is oké. Maar vertel verder. Precies. Ja. Als je daar zit en je hoort van hoe de mensen zeggen van wat er is gebeurd en hoe we hier zijn gekomen. En like you see the other cultures and how it happened in the other cultures also. Het is super beautiful en je voelt gewoon van, we zijn sterk. Like, we hebben iets zo groots gedaan. En we kunnen het. En nu, als we ook grote challenges hebben, kunnen we ook die challenges gewoon aanpakken met de sterkte die we al in ons hebben. Maar als je het niet hoort, dan denk je van, we zijn niet waard of we zijn niet sterk genoeg om dit te kunnen doen. En dat is niet het feit. Die kracht wil jij wil je overbrengen. Definitely. Jij zingt natuurlijk in Papiamento. Ja. Dat is een bewuste keuze, las ik. Ja. Het Papiamento is super mooie taal. Het is mijn taal, het is mijn cultuur. Ik had heel veel gehoord toen ik begon van nee, je moet in Nederlands zingen of je moet in Engels zingen, want dan kunnen andere mensen jou begrijpen. Wie zei dat tegen jou? Heb jij dat gezegd? Nee, maar ik heb het wel van andere mensen die hoger waren in muziek toentertijd. Van je moet Nederlands zingen of Engels, want anders gaan ze niet begrijpen en dan kan je geen superster worden en zo. Ik dacht van luister, ik weet dat mijn taal, misschien niet heel veel mensen kennen mijn taal, maar het is wel super mooi en zo kan ik ook mijn cultuur aan iemand anders geven. Dat is de eerste en ik denk de beste manier om mijn cultuur aan iemand anders te geven, want als je mijn taal hoort, dan denk je van dat klinkt interessant, klinkt een beetje Spaans, een beetje Portugees, een beetje Frans. En dan heb ik ook de kans om te zeggen van want eigenlijk is het een mix van die talen. Ja. En dan ben je al een beetje geïnteresseerd. Oké, dus hoe zeg je goedemorgen? Bon dia. Oké, hoe zeg je? En dan begin je al aan de conversation. En dat vind ik super belangrijk. En in mijn taal zingen, het klinkt super mooi ook als je Papiamento zingt. Dus ja. En het is een taal die pas in 2007 de officiële taal werd, hè? Bijvoorbeeld op Curaçao en Aruba. Wat denk je als je dat zo hoort? Die geschiedenis is nog zo kort geleden pas een officiële taal geworden. Ja, het is inderdaad zo kort geleden. En dan denk je van, goed dat het gebeurd is natuurlijk. Maar wel jammer dat het zo, laat of pas gebeurd is. Want het is onze taal en daar mogen we wel echt proud van zijn. En ik denk dat het zo
zo belangrijk is om je eigen taal ook te kunnen omhelzen, om te kunnen zingen en gewoon om proud daarvan te kunnen zijn, want daar voel jij meestal het fijnste in. Voel jij Dus- er ook het fijnste Ja, in? zeker. Als ik mijn feelings, emoties moet uitleggen, als ik echt moet zeggen hoe ik me voel of wat ik van iets vind, dan is Papiaments mijn taal om dat te doen. En hoe fijn is dat? Jullie zijn getrouwd 1,5 jaar geleden. Mhm. Jullie zijn ook, werken samen. Ja. Gaat dat wel? Word je niet gek van elkaar? Soms wel. Ja? Dat is wel, sowieso. Ja, soms wel, want Sowieso. je bent 24/7 eigenlijk bezig. Mhm. Maar het gaat voornamelijk om het balans vinden van werk en privé. Heel veel communicatie. Heel veel communicatie. Heel veel ja. communicatie. En Dat zeg je echt vanuit je tenen. Ja, nee, sowieso niet. Ja. Maar het is echt van... je moet ook beseffen dat je dat aan het doen bent. En je moet Ja. beseffen dat het niet makkelijk is. Ja. Want als je gaat zeggen van... Nee, we gaan we're gonna be the exception. En ja, het gaat leuk worden. Ja, sowieso gaat het dan waarschijnlijk mis. Want als je het ziet als butterflies en rainbows, dan wanneer het een beetje fout gaat, dan ineens is het van, oh, dit is horrible en misschien kunnen we dit niet doen. Nee, je moet gewoon bewust zijn van, het gaat niet helemaal makkelijk zijn, maar het is wel de moeite waard. Want we kunnen heel veel aan doen als partners in werk en in ons huwelijk. Dus ja. En Alice, hoe ben je erbij gekomen? Want jij hebt pedagogiek gestudeerd. Ja. En je bent nu dus een manager. Hoe ben je tot dat besluit gekomen? Ja, ik ben gewoon een grote kind. Ik vraag aan haar. Ik vraag aan haar. Alice, vertel. Nou ja, ik heb voornamelijk pedagogische wetenschappen gestudeerd omdat ik het heel leuk vond. En toen waren we volgens mij 2 jaar samen of zo. Toen ben ik afgestudeerd en ik deed al heel veel voor hem. Ik vond het gewoon altijd leuk om dingen te organiseren, netjes in elkaar te zetten, die communicatie te hebben met mensen. Dus ik pakte gewoon heel veel van die dingen op, want ja, hij is daar gewoon niet 100% in. Ik ben de creatieve. Hij is Dus het is gewoon... natuurlijk gegroeid eigenlijk Ja, wel. eigenlijk wel. Want hij is super creatief bezig met muziek. En daar moet hij vooral ook mee bezig blijven. En ik dacht, nou ja, ik pak dan de andere kant op. Toen waren we nog aan het daten. Ik deed dat. En op een gegeven moment, ik weet niet hoe het zo officieel manager werd. Maar Ik denk gewoon beetje bij beetje zag ik dat... Ze zeggen altijd als artiest heb je wel een manager nodig. ja. Niet omdat je iemand nodig heeft die aan jou zegt van je moet dit en dit en dit doen. Maar meer gewoon vooral voor communicatie. Ja, dus om als je dat een met beetje- een derde partij moet gaan praten, is het veel makkelijker om iemand ertussen te hebben. Want anders bijvoorbeeld als je de boeman even moet zijn, Ja. is het veel makkelijker om zodat die persoon de boeman is. Want anders zeggen ze van die artiest is moeilijk. En dan gaan ze die artiest niet boeken. Maar als het de manager is, die ben ik manager. moeilijk. Maar ze gaan altijd die artiest wel boeken. Of ze gaan altijd wel Ja. in zee met die artiest. Want het is gewoon die manager. Maar je kon ook iemand anders kiezen in plaats van je vrouw. Waarom toch je vrouw? Is trust. Je vertrouwt haar. Ja. Ja, want we kennen allemaal die verhalen van malafide managers en dat het misgaat, toch? Ja, er is niemand in this world that wants me as good as her. Like, Ze heeft het beste met je voor. Ja, precies. Ja, ja. Dus dat is sowieso. En ze is super slim. Ja. Dus Oh, ja. ik wil even gaan, we hadden het net al over Curaçao, hè? Ja. Waar jullie allebei vandaan komen. Ja. Waar jij je hart voor maakt. Ja. Er is ook een nummer, volgens mij, dat is pas uitgebracht bij het WK. Ik zag ook beelden van jou in het stadion. Je hebt ook opgetreden in Kansas en Houston. Zullen we even luisteren naar dat nummer? Pak het even bij me, kan je er wat over vertellen? Het nummer wat je speciaal hebt gemaakt Oh ja. voor het WK. Die nummer is Curaçao. Ja, Curaçao is letterlijk vertaald de kind van Curaçao. Dat noemen we onszelf. Dus het is niet, we zijn geen Curaçaoënaars, we zijn kinderen van Curaçao. Ja. Dat vond ik altijd zo mooi. die voel ik echt gelijk. Zo, Ja, wauw, ja. juist. Kind van Curaçao. Juist. En het gaat over... ik ben een kind van Curaçao en ik ben super trots op mijn achievements. Op wat je bereikt hebt. Ja. Ja. Want, Zullen we even luisteren? Ja, en dan gaan we zo er Yes. verder over praten. Dai corsa unita, orgulloso di mi logo,
Ja, als je hem verder wil horen, dan kan je dat volgens mij op alle platforms wel horen. Ja. Ik zag jou helemaal met je ogen dicht, zelfs helemaal zo spelen. Wat gebeurt er, Kev, met je? It's a deep song for me. Het is Ja? echt, het is super speciaal. Ik krijg bijna altijd kippenvellen daarvan, want het is, ik heb het gemaakt per se dat het emotioneel is, maar ook dat je erop kan grooven. Maar Ik versta niet en ik was ook aan het bewegen. ja, precies. Dus dat is pavimento ook, dat vind ik. Het flows. Maar het is een super speciaal nummer voor mij. En ik vind gewoon dat it hits your soul. It's not just a song that you dance on, it's just for the vibes. Het is echt an anthem where you sing it with pride, but it also is to dance. Wat wil jij? Ik zit altijd iets onder bij jou. Wat wil jij dat jouw muziek doet? I want my songs to inspire, and I want them to. I feel that music is something you use to regulate your emotions, but also something that speaks to your soul deeper than anything else does in this world. Daarom maak ik muziek ook. Want dat is wat muziek altijd met mij deed. En dat wil ik ook aan andere mensen geven. En, Dus je wil iets geven. Je wil iets geven. Juist. Ik wil iets geven. Ik wil iets gewoon aan jou geven dat je 's morgens kan gebruiken om als je naar werk moet gaan en het is maandag en je denkt van, ik wil niet naar werk gaan. En dan zet je die track in de auto en dan ineens voel je gewoon dat I can do this. Ja. Ik kan ervoor gaan. Ik voel sterk. Ik voel alsof ik alles kan doen wat ik wil doen. En dat is wat muziek doet en dat wil ik aan mensen geven. Alice, wat doet het met jou als je dit nummer hoort? Ik vind het een heel prachtig nummer. Puur ook omdat, soms vergeten wij, en ik zeg ook even wij, om onze kleine, hoe zeg je nou, logro in Nederlands? Achievements, ja. Te vieren. Maar je mag echt wel trots zijn, ook op die kleine dingen. Waar ben jij trots op? Heel veel. Heel veel. Ik denk dat ik al hier voor een camera zit. Met een microfoon zo. Ja, maar dat moeten we even zeggen. Hè? We hebben eigenlijk last minute hebben we jou aan laten schrijven. Ja, klopt. Dus hoe stoer is dat? Ja. Hè? Dat je gewoon, jij bent iemand die springt dus waarschijnlijk. Ja, Ja. zeker. Het is dus mijn eerste keer voor een camera. Daar ben ik zeker trots op. Op de kleine dingetjes die wij bereiken. Dat we ook Curaçao hebben kunnen zien op zo'n grote platform zoals FIFA. Dus het zijn grote dingen, het zijn kleine dingen. Maar trots, we mogen Judy trots zijn. Curaçao? Zeker. Zeker. Geboren, getogen, super trots. Dus daar ben ik echt gewoon. Ik weet niet eens hoe ik het moet uitleggen. Maar vooral om te zeggen van we mogen vieren. We mogen die kleine achievements vieren. Dat. Ja, want ik wil even teruggaan naar Curaçao. Jij bent producer. Je schrijft je eigen teksten. En dat is begonnen op het eiland. Ja. Hoe is dat begonnen? Oké, toen ik klein was, Hoe oud was je? ja, 5 jaar, 5, 6 jaar misschien, begon ik met pianoles, omdat mijn vader dacht waarschijnlijk, hij heeft het nooit aan mij gezegd, maar ik denk waarschijnlijk dacht hij van, muziek is super belangrijk voor de ontwikkeling van de brein van een kind. Dus hij zei van, oké, ga naar pianoles. En hij begon ook een beetje met mij basic chords te leren. En daarna ging ik naar een pianoles. Daarna begon ik in de kerk te spelen. Met mijn neven en nichten. Dat was super leuk voor mij. Dan begon ik echt, denk ik, heel veel te ontwikkelen. Want het was leuk voor mij. Het was niet gewoon een les en je zit daar en je moet nootjes gaan leren en zo. Het is echt gewoon, je speelt met je neven en nichten. Dus it's fun time. It's connecting. It's bonding. En daarna ging ik door. En heb ik mezelf bas geleerd. Heb ik mezelf een beetje drum geleerd. Gitaar geleerd. Zingen. Ik was niet eens aan het zingen toen de tijd. Ik alleen spelen. Hoe kan dat? Ja, ik kon... Zo'n stem. Nee, maar mijn stem was helemaal niet zo. Ik zang gewoon zo. Dus toen met de tijden ging ik een beetje proberen met zingen. Ik begon liedjes te schrijven. Met haar aan de telefoon meestal ook. Want we zijn al We kennen elkaar 16 jaar of zo, 15 jaar kennen we elkaar al. Dus jullie waren eerst vrienden, hè? Ja, best friends. Dus we zaten gewoon aan de telefoon na school. En dus zat ik achter mijn piano, een liedje schrijven.
En ja, again, ik was niet zo goed. My singing was not that good. En toen ik naar Nederland kwam pas, ging ik in een salsa band even zingen van mijn neef gewoon. Hoe oud was je toen je naar Nederland kwam? 21. Oké, en toen kwam je naar Nederland. Ja. Want dan denk je van, je kan naar een conservatorium gaan. Maar dat deed je niet. Je ging gewoon... Wat ging je studeren in Delft? Chemical engineering. Hoe dan? Want I always heard the same thing. Music is just a hobby. Muziek is een hobby. Muziek Oké. is alleen een hobby. Ga voor je school, ga dit. En ik begrijp het helemaal. Zei je vader dat ook? Je moeder, wat zeiden ze? Iedereen. Vader, moeder, iedereen. Maar ik begrijp het, want sowieso op Curaçao, bijna niemand dat muziek doet dat fulltime. Voor iedereen is het gewoon part-time, dus iedereen ziet het gewoon als, it's something you do on the side. En ik dacht altijd van, waarom kan het niet zo zijn dat dit mijn carrière is? Je ziet sowieso Michael Jackson en Bruno Mars en Juanis Guerra. Dus waarom kan ik niet een van die artiesten worden? Nee, het is een hobby. Maar I get it. As a parent, you want your kid to have a good future. And whatever that means for you, that's what you try to give to them. Toen ik hier was, zag ik ineens van, sommige mensen doen gewoon muziek as a career. Je hebt mensen die in theaters werken. Je hebt mensen die artiesten gewoon zijn of producers en zo. En ik dacht van, als zij het kunnen, waarom kan ik het niet? Soms moet je het zien om te zeggen van, ik kan het ook. Ik ben gewoon die persoon. Zeg gewoon dat 1% van de populatie dit kan doen. Waarom zeg je aan mij dat ik dat niet kan doen? Ik ga het gewoon proberen. En dan begon ik gewoon proberen. Een beetje zingen, hier en daar. En dan mijn eigen tracks maken. En dan op 1 dag zei ik van, weet je, ik ga gewoon helemaal met muziek. Gestopt met de studie? Ja. Ja. Helemaal door En muziek. nu kunnen jullie allebei leven van dit. Van de muziek, jouw muziekcarrière. Dit is wat jullie allebei doen. Hoe reageren de mensen die het jou eerst afraden? Heb jij dat ook gehad, meegemaakt? Dat mensen zeiden van, wat ga je doen? Je bent nu manager. Ga je iets doen met je studie? Pedagogische wetenschappen? Ik denk dat ik minder vragen heb gekregen, omdat ik pas in november vorig jaar eigenlijk ben gestopt met werken fulltime. Ik had gewoon een vast contract en alles. En die heb ik allemaal afgezegd. Gezegd van, ik stop ermee. Maar ik denk dat ik minder vragen heb gekregen, omdat ze al zagen hoe lang Kev ermee bezig was. En hoe goed het ook ging. Dus van mijn ouders, mijn ouders die zijn ook een beetje gek en rebellious, zou ik zeggen. Dus hun zien deze dingen toch wel als iets minder erg of zo. Ze zeggen echt van, als je een plan hebt, dan geloven we dat het goed komt. Dus ik had niet heel veel opmerkingen. Maar aan het begin dacht ik ook zelf, toen Kev zei van, ik ga stoppen, van oké. Dus dat was letterlijk mijn... op dat moment dacht ik echt van, dit is wel echt een beslissing. Maar ik geloof wel hierin. En dat is wat ik letterlijk ook aan hem zei. Ik geloof erin. Maar hoe kan het dat jullie met z'n tweeën dit echt gesprongen zijn? In het diepe. Alles op hebben gegeven voor jouw droom. Het is Faith. Echt faith. Ik geloof dat wanneer je iets heel groots wil doen, it also requires a big sacrifice. Ja. Je hebt die leap of faith nodig. Want als je die leap of faith neemt, dan zegt whatever you want, the life, God, whatever you believe in, dan zegt die entity van, okay, now I see that you're ready. Now I'm going to give you all the tools you need to do whatever you need to do. Yeah. En dat heb ik zelf gezien met mijn eigen carrière. Want toen ik die beslissing nam van, nu ga ik 1 jaar lang helemaal pushen met muziek. En we zien, als het niet goed gaat, dan kan ik wel zeggen van, je hebt het geprobeerd, je hebt het goed geprobeerd. En now you can go on with job of whatever you want to do. Maar toen ik die beslissing nam, 4 maanden later, had ik mijn eerste grote hit. Dat it opened all the doors voor mijn hele carrière. En dat is natuurlijk... Basilari Bami. Ja, hebben we die staan? Montardi heb ik wel klaar. Nee, Montardi is mijn laatste. Je laatste? Ja, dat is mijn één voor laatste. Maar die heeft wel de meeste, volgens mij hebben daar de meeste mensen naar geluisterd. Ja, tot nu toe wel. Ja. Die is groter geworden. Zullen we daar een stukje van luisteren? Ja, sowieso. Van Montardi? Sowieso. Dat mensen, heel veel mensen die kennen. Por favor, la mensaje de especie. Quando ti intuele di me, te di como estás assassina. Te que máximo, cuta para atrás a boca que mira.
No, ay, ay, ay. Mi no puedo guardar más. Paciencia corre, corre, aunque me está cansado. Mi popega soy yo, no. Gelo te score. Agua te llove, llove. Feitia com o pai, pai. Me quer visavo. Bom tarde, bom tarde, bom tarde. Do 5 é bom telefone. Ja, Bontardi, hè, grootste hit van Kev, hè, die hier bij me zit. Samen met manager Alice. Ja. Bontardi betekent, goedemiddag, wat betekent het? Goedemiddag. Heb ik het goed? Ja, Mooi. ja, Ja. ja, toch. En even, hè, want we hadden het over 1 juli. Je stond daar bij de Nationale Herdenking. Maar s'avonds stond je daar op het Museumplein. Ja. Hoe anders was dat? Dat was sowieso, de ene was heel serieus en like, serieus moment. En die andere was meer party en het vieren van dat we vrij zijn. Vieren dat we samen kunnen komen en gelijk kunnen zijn. En dat was sowieso een groter, dus dat wil zeggen een groter feest voor mij. Want ik had ook mijn band met me. Dus het was een hele... Het was niet meer alleen, hè? Ja, het was een hele vibe. Het was veel meer like vibes en dansen en zo. En die ene was echt serieus. En Tulo Sosonjo. Maar het was een super speciaal moment voor mij. En zoveel mensen. Like, that was insane. Dat was echt insane voor mij. Dus, ja. Alice, wat zie jij als mensen... Is er een verschil tussen hoe mensen reageren hier in het publiek? Of bijvoorbeeld op Curaçao of Aruba? Of binnenkort waarschijnlijk Saba? Ja, hey. Ja, ik denk dat er toch wel een verschil in zit. Want ik denk dat Kev sowieso meer bekend is op de eilanden. Dus Aruba, Bonaire en Curaçao. Vergeleken met hier. Maar je ziet hier dat mensen daar toch wel door zijn muziek geraakt worden. En dat vind ik toch wel mooi. Dus dat je, ondanks dat ze geen Papiaments kennen of begrijpen, dat ze toch wel, ze voelen de vibe en ze voelen wat de bedoeling is van zijn muziek. Dus dat is wat je ook duidelijk ziet. Dat mensen gewoon een beetje groeven zo. En ja, dat vind ik sowieso mooi. Hoe verklaar je zijn succes? Treedt op op verschillende plekken. Binnen, buitenland, pas ook in Amerika. Hoe verklaar je zijn succes? Ook nummers met Frenna bijvoorbeeld, hè? Ja. Hoe verklaar je zijn succes? Hard werken. Ja, zie je hem hard werken? Oh ja, zeker. Hard werken, alles erin zetten, echt geloven ook in wat hij doet. En dat is ook een manier waar hij mij inspireert eigenlijk. Hij kiest iets en hij gaat er gewoon voor. En dat mogen mensen echt wel leren. Je mag voor iets kiezen en je mag gewoon daarvoor hard werken. Ja. En hij zei net sacrifice, opoffering. Ja. Wat zie je dan? Ja, wat offeren jullie op? Want dat is altijd een andere kant, hè? Ja, ik denk privé-tijd vooral. We hadden volgens mij tot een maand geleden bijna geen vakantie gehad. Voor misschien een jaar of 6 maanden. Ik weet 6 niet. maanden zeker. Ja. Geen vrije dagen achter elkaar. Ja. Bijna geen vrije dagen. Ja. Tour op Dus- Curaçao, dan naar Aruba, dan terug in Nederland, dan shows hier en dan van een concert, andere projecten waar we mee bezig zijn. Ja. Creative Weekend op Curaçao is voor de jongeren samen te laten komen, om creatief te kunnen zijn. Dus van alles en nog wat. En dan, we waren gewoon helemaal uitgeput. Ja, uitgeput. Ja, En- hoe merk je dat je uitgeput was, Alice? Oef. Je raakt geïrriteerd door alles en iedereen. Je zegt gelijk je? Ja, wij beiden Ja, eigenlijk. ja, Ja, geïrriteerd door alles en iedereen. Alles is een beetje van, oké, maar hoe en wat. Dus alles speelt een beetje. En nou ja, toen dachten we, we moeten even vakantie. Weet je, als je, Dus dat is de opoffering geweest. Ja. Ja. Te hard werken. Ja, weet je eigenlijk wel. als je 's morgens opstaat en dan was je net aan het dromen. En dan ineens als je opstaat, dan begin je bij te komen. En dan je brein, het gaat downloaden, alles wat je moet doen op die dag. En voor ons is het eigenlijk gewoon, je downloadt gewoon alles wat je voor die volgende 2 maanden moet gaan doen. Met de concert en dit moet geregeld worden. Oh ja, we hebben dat probleem. Dus Ja. elke keer 's morgens staan we op. Hey, goedemorgen. En dan ineens, oké, Stressen. we moeten dit doen en dat doen en dat doen. En dat. Dus Ja. ja. Dus Maar dat- het is wel de moeite waard, want Ja. de tijd die je hebt, dus je hebt wel controle over je tijd. Ja. Daarom kunnen we nu hier zitten. Dus je kan gewoon doen wat je wilt. Maar omdat we het ook zo serieus nemen, gaan we ook bijna altijd kiezen voor, oké, wat kunnen we doen om progress te hebben in wat we doen.
En ja, dat is Je hem. zei hard werken, serieus, maar ik weet dat er ook een soort gedachte achter zit. Alle muziek die je maakt, dat noem je zelf clean music, Ja. toch? Wat Ja. bedoel je daarmee? Dus geen slecht woorden, geen violence, geen seks, geen drugs. Ik zing nooit over die onderwerpen, dat krijg je nooit in mijn muziek. Want ik wil muziek maken voor kleine kinderen en oudere mensen. Van klein tot oud. Dus iedereen moet van muziek kunnen enjoy music. En daarom maak ik het. Mijn filosofie was altijd van, ik maak muziek zodat mijn oma ervan kan genieten. En misschien zeggen ook mensen, wat maakt het uit of je scheldt of seks? maar- Nou, voor Wat mij zeg is je dan? Nee, voor mij is het echt gewoon helemaal clean. Dat is mijn filosofie. Misschien komt het ook door mijn idolen. Juanis Guerra bijvoorbeeld is een van mijn grootste idols. Bachata, merengue. Juist. Ja. Hij is een van mijn grootste idols, maar hij heeft het ook altijd gedaan zonder vieze woorden en zo. Dus ik dacht van, ja, waarom kan het? Als het kan, ik ga het ook proberen. En het is natuurlijk in Papiamento moet ik zeggen. Voel jij je ook verantwoordelijk om de taal levend te houden, om die geschiedenis Dat sowieso. levend te houden? Dat sowieso. Ik denk, een van de grootste ambassadors van Curaçao, in de muziekwereld, laten we zo zeggen. Puur omdat overal waar ik ga, neem ik mijn cultuur met me mee. Als ik bij Kitty Kotti op het Museumplein moet gaan optreden, als ik in Kansas moet gaan optreden, overal waar ik ga, neem ik mijn cultuur en mijn taal mee. Dus ja, super belangrijk. Ja. En heb je het idee dat jullie generatie, ik heb het dan over de 30ers, eind 20ers, Curaçaoërs, Nederland, dat die dat ook hebben? Die van jullie generatie? Zie je dat? Is dat iets wat je terugziet? Ja, ik denk mensen waar wij mee omgaan, toch wel, ja. Dus ons kring wel. Ze vinden het belangrijk om hun taal te kunnen spreken en om die buiten te brengen. Ik heb trouwens ook een andere artiest waar ik mee werk. Oké, nog meer artiesten in de stal, ja? Vertel. Ja, en zij zou prima in het Nederlands kunnen zingen, maar daar kiest ze gewoon niet voor. Dus ik vind dat heel tof. En meeste van de artiesten waar we mee werken, die hebben ook echt de filosofie van, ik moet mijn mensen eerst hebben, ik moet mijn taal eerst hebben en daarna zien we wel. Dus ik vind dat juist mooi. Je moet altijd een homebase hebben en dat zijn jouw mensen. Want bijvoorbeeld als je een wereldhit hebt, als die hype naar beneden gaat, met wie ga je om? Dus Maar er zijn ook mensen die zeggen, want het is een heel kleine groep eigenlijk. Je maakt de mensen die luisteren zijn te klein. Wat zeg je dan? I don't care. Dat zijn mijn mensen. Daar is waar ik vandaan kom. En beetje bij beetje worden we wel groter. En we hebben ook bijvoorbeeld onze cousins, shout-out Cabo Verde. Want zij zijn ook, we zijn zo gelijk in ons taal en ons cultuur. Dus eigenlijk zijn we groter dan we denken. En ik vind het ook belangrijk om met hun te connecten. Vooral door deze hele World Cup gebeuren, hebben we elkaar ontmoet en zien we gewoon dat, we zijn gewoon cousins. Ja. Dus weet je, zo wordt het groter en Ja, dat groter. hoor ik ook. Als ik naar de muziek luister, dan hoor ik echt van, dit ken ik. Dat is echt die Caribische sound. Het gaat verder dan Curaçao. Ja. En als ik wat mag toevoegen. Tuurlijk. Nou ja, we luisteren gewoon naar Afrikaans muziek. Burna Boy was een hele hype. Nou ja, begrijpen we wat ze zeggen? Niet altijd. Maar je voelt wel de vibe. Dus ik denk dat dat ook gewoon het belangrijkste is. Ze hoeven geen papiaments te begrijpen tot in de... Ja, maar je voelt het wel. En je snapt de essentie daarvan. Dus. En we begonnen natuurlijk net met Emancipation Day, 1 juli. Wat betekent deze dag? Laat bij jou beginnen, voor jou, als je daar rondloopt. Eerste keer die ik het heb meegemaakt was dus laatst. En, Was dat de eerste keer? Ja, eerste keer. Dat je daar rondliep? Ja, op Curaçao vieren wij dat niet. We waren wel toevallig 2 jaar geleden ook bij Kitty Kotti. Volgens mij hebben we een optreden gehad, als ik me niet vergis. Maar eerste keer dat ik echt heb kunnen voelen wat het voor mij betekent. Wat het kan zijn. Wat we eigenlijk aan het herinneren zijn, herdenken zijn. Dus wat dacht je toen je daar rondliep? I can definitely be more proud of my culture. En dat was puur. Wij hadden volgens mij eenzelfde gedachte, want we zagen echt heel veel Surinamers daar. En echt in traditionele kledingen. En je ziet dat ze dit gewoon echt leven. This is
their thing. And I'm like, oh, we need more of that. We need more of that op Curaçao. Dus jij voelde van, ik wil dat meer mensen Curaçao er met trots gaan uitdragen. Had jij dat ook? Definitely. Als ik die verschil zie... I mean, sowieso, ik zag mijn mensen ook. Sommige mensen hadden traditionele kleding Ja, want ze waren er wel, volgens mij, sowieso, toch? dat sowieso. Veel Ja, minder. ja. We zijn ook relatief minder, laten we zeggen. ja, Maar dat sowieso. ik zag dat echt jonge kinderen, van jong tot oud, echt traditionele kleding en zo aan hadden. En ik dacht van, dit is super mooi om te zien. En dat hebben we ook meer nodig op Curaçao. Dus we gaan sowieso eraan werken. Ja. En als jullie als jullie de volgende generatie, als je die wil inspireren om bijvoorbeeld ook meer eigen cultuur uit te dragen, meer te doen aan eigen geschiedenis en taal, wat zou je tegen hem willen zeggen? First and foremost, ga op zoek naar van waar je komt. Dat is het meest belangrijke. Als je, if you know your past, you know how strong you are and you know where you come from. En daarmee kan je ook je toekomst beter, hoe zeg je? You can have a brighter future when you know where you come from, when you know your past. Daarmee zijn we ook nu bezig, want we hebben nu een project dat we, waar we onze cultuur in moderne muziek gaan niet vertalen. Ja, we gaan oude samples van onze muziek, van Curaçao's muziek, gebruiken in ons moderne genre, in de zoek dat we nu maken en zo. Dus oude instrumenten die gebruikt Oude werden. instrumenten, oude samples, dus laten we zeggen... De chappie bijvoorbeeld heb je toch? De chappie, wiri, al die ritmes ook al die eigenlijk. ritmes, maar ook echt samples van oude muziek. Dus bijvoorbeeld laatst had ik een liedje gemaakt, Mandeboe. Daar heb Hoe gaat dat? Shomunita, Mandeboe, Mandeboe, Mandeboe. Shomunita, Mandeboe, Mandeboe, Mandeboe. En dat... Doet hij gewoon even. Ja, hey. Maar het is letterlijk een oude sample van een liedje die ze zongen toen ze moesten putten graven. Als ze bezig waren met putten graven. Tijdens de slavernij heb je het over op Curaçao? Wanneer was het? Is het slavernij of is het... Dat was volgens mij niet tijdens de slavernij. Dat was vroeger in ieder Misschien geval. net daarna. Dat moeten we nog gaan kijken. Ja. Maar ik had die sample gekregen van de Nationaal Archief op Curaçao. En zij hadden gezegd van, maak er iets modern ervan. En ik heb die sample gebruikt en dan heb ik letterlijk die woorden gebruikt ook in de chorus van die liedje. Ja. Maar zo heb je ook dat je onze cultuur aan de nieuwe generatie brengt. Want ze luisteren veel sneller naar mij dan dat ze naar iemand een oudere persoon die het gaat zingen. Dus zo neem je het ook mee naar de nieuwe generatie. En zo kunnen zij het ook meenemen naar de volgende generatie. Ja, Kev, heel mooi dus dat je de geschiedenis van Curaçao, die oude instrumenten van vroeger, dat je die gaat gebruiken in jouw muziek. En als het gaat om die geschiedenis, als het gaat om erfgoed, als het gaat om herdenken. Nou, we hebben natuurlijk iemand erbij, die is net aangeschoven. Paulo Martina, kerstvers directeur van het herdenkingscomité Slavernijverleden. Heel fijn dat je erbij bent. We hebben dus eigenlijk 2 generaties hier zitten. Ja. Kende jij je, Kev? Nou ja, ik heb hem zien optreden Ja. op 1 juli. Dus daar ken ik hem van. Ja. Met een nummer over Tula, hè? Ja. Wat betekent Tula voor jou? Tula betekent heel veel voor mij. Toen ik als een jongetje nog op Curaçao leefde, toen wees mijn vader op zijn strijd die hij had gevoerd. Dat was ook in een tijd dat er een beeld werd gemaakt van Tula door een Nederlandse kunstenares. En die viel niet in goede aarde bij de Curaçaonaars, omdat die ook weer naakt werd afgebeeld. Hè? En omdat hij er... Net als Anton. Ja, precies. Hetzelfde verhaal. En omdat hij er ook niet mannelijk echt uitzag. Dus dat was een hele controverse. En uiteindelijk is dat beeld naar Nederland verscheept. En heeft nooit ergens gestaan op Curaçao. Ja. Alice, we hadden het net over die geschiedenis. Hoe belangrijk is dat voor jou om die geschiedenis over te geven, over te dragen op de volgende generatie, de geschiedenis van Curaçao? Ja, ik denk heel belangrijk, want ik had zelf het gevoel van het is niet volledig of bijna niet overgedragen aan mij. Dus hoe gaan mijn kinderen dan dat meekrijgen? Dus het hele project waar Kev het over had is ook een manier eigenlijk om
zelf even te duiken in onze geschiedenis. Op een manier wat wij heel leuk vinden, via muziek dan. En ik raad het eigenlijk aan iedereen aan van look for a way. Zoek echt op een manier. Als je geen documentaire wil kijken, lees dan. Als je niet wil lezen, zoek het dan in een vorm van muziek. Er zijn verschillende manieren om te gebruiken om meer kennis te krijgen hierover. En dit is onze manier en ik kijk er echt naartoe. En wanneer kunnen we de muziek verwachten met die oude Curaçaose geschiedenis erin? Wij willen het zo goed mogelijk gaan doen. Dus daarom Ja. gaan we ook ons tijd nemen. We gaan zo ook op zoek ook naar fonds. Om echt zo goed mogelijk alles... Want het is niet alleen... We zijn om nu de- bij een fonds, hè? Nee. Oh, nee, maar het gaat niet alleen over de muziek. We willen ook video's maken over onze cultuur, over alles eromheen. Proces, Want het is ja. veel groter dan alleen muziek. En voor ons is het veel makkelijker om bij de jongeren te komen. En daarom willen we het ook zo goed mogelijk doen in plaats Ja. van alleen een album maken. Ja. Dus, Ik zit hier trouwens met 3 gasten die alle 3 op een gegeven moment vertrokken van Curaçao naar Nederland. Paulo was 12, Mhm. jij was 21 en jij was 20. Als ik niet 20. Jij kwam naar Nederland toe, hè? Meestal kom je dan alleen. Hoe was dat voor jou toen je net in Nederland aankwam? Ik kwam niet alleen, want ik had wel familie in Nederland. En ik woonde toen ik misschien 2 Maar of meestal is 3 het anders, was. toch? Ik weet heel veel Curaçaose Ja, studenten. meestal, ja, kom je om te studeren en dan kom je hier inderdaad helemaal alleen. Heb je geen familie, ga je nieuwe vrienden maken, dit en dat. dat moest ik doen. Maar ja, dat moest hij inderdaad doen. Toen vond hij jou niet. Maar- Jullie kennen Ik elkaar. had al familie hier wonen. Ik woonde ook toen ik 2 of 3 was, een jaar of zo in Nederland. Dus in Groningen. Dus ik kwam in Groningen bij familie. Dus voor mij was het best makkelijk om, om mensen te vinden. Om toch wel niet zo eenzaam te voelen. Om familietijd te hebben. En toch wel je cultuur mee te kunnen maken. Maar je ouders hebben iets bijzonders gedaan. Ja. Want wat hebben je ouders gedaan? Nou ja, ik kwam eerst naar Nederland. Toen kwam mijn middelste zus naar Nederland. En toen mijn oudste zus. En toen dachten mijn ouders van, we hebben niks te doen op Curaçao. Want al mijn kinderen zijn in Nederland. Dus wij gaan ook. Dus die zijn nu ook in Nederland. En wonen nu al 4 jaar, denk ik, in Nederland. Dus ja, een hele grote stap, dacht ik zelf ook. Want Ze hebben dus gewoon het besluit met kinderen gaan, dus wij gaan ook. Ja, alles gewoon daar gelaten. Huis, werk, alles. En hier helemaal opnieuw beginnen. En jouw ouders, jij was 21, ging in Delft studeren. Mhm. Ja. Iets heel anders dan wat je nu doet. Ja, sowieso. Chemical engineering is helemaal... Het heeft niks te maken met muziek. Ja, vibrations, maybe, van molecules. Maar kwamen je ouders ook mee naar Delft? Nee. Voor mij is het echt gewoon de traditionele... Je gaat met SSC naar Nederland en dan maak je gewoon daar vrienden. Dus ik had gewoon in mijn gebouw een paar andere mensen van Curaçao... waarmee ik gewoon een vriendschap heb gemaakt. En ja, met hun ging ik om. Maar voor mij was het echt de puur studentenleven. Dus elke weekend bachata gaan dansen. Het was best wel leuk. De vrijheid was super goed, leuk voor mij. Dus, Paulo, en voor jou nog even, wat al een beetje gehoord vorige keer. Ja. Hoe was het voor jou om hier te komen? Nou, wij kwamen in... Was het 76 volgens mij. In Enschede, of all places. In de herfst. Het was koud, het was guur. En Enschede was een hele lelijke stad in die tijd. ja. En er was geen Antilliaanse gemeenschap in Enschede. Er was wel een Molukse gemeenschap. En godzijdank, want... Je had in ieder geval iets van een beetje warmte. Ja, precies. Die vingen ons letterlijk op als 3 zoons. Of nee, ik moet zeggen 2 zoons. Mijn oudste broer en ik. En daar hebben we heel veel aan gehad. Ja. Wat Dus heb je aan het, ze gehad? Wat heb je aan die Molukse gemeenschap gehad? Nou, kijk, voor ons was het een totaal andere wereld. Hè? En als je 12 bent, net 12... Ja, je laat alles achter. Je vriendjes, de honden. We hadden 2 honden. Maar waren de ouders nog, die waren toch ook... Ja, we waren met het gezin. Ja, Maar iedereen moest wennen. En mijn vader moest wennen, mijn moeder moest wennen. Mijn moeder was heel eenzaam aan het beginperiode. Maar de 3 kinderen ook. Dus we hadden eigenlijk heel weinig steun aan elkaar.
Omdat we allemaal voor onszelf moesten overleven, bij wijze van spreken. Doe je dat dan eigenlijk alleen, het overleven? Is dat het? Dat je dan het alleen oplost? Van je eigen wereldje bent? Ja, ik heb wel eens tegen mensen gezegd, op dat moment, toen ik ik denk dat net een half jaar in Nederland was, toen heb ik besloten van je moet het alleen doen. Ja. Want als je het niet zelf doet, je kan hulp verwachten, maar je kan het ook niet verwachten. Hè? Dus je bent altijd op jezelf. Uiteindelijk moet je het zelf doen. Herkennen jullie dat? Dat je het zelf moet doen? Toch wel. Ja, toch. Ja, vooral voor mij. Toen ik begon, je moet ineens alles gewoon zelf doen. Letterlijk zoals hij zegt, want je moet zelf gaan koken, zelf je bills, alles wat je moet betalen. Maar ook je toekomst, hè? Volgens mij is het groter. Die toekomst zelf inrichten. Ja, dat ook. Want ineens is alle beslissingen die je maakt voor je toekomst, is gewoon, je moet het zelf maken. Je kan niet aan mama vragen of van, wat denk... Of, ja, sowieso kan je vragen, maar hun beslissingen gaan niet zo'n groot invloed op jouw leven hebben als wanneer je zelf alles moet gaan doen. Je bent helemaal independent. Dus het is een beetje spannend, maar ik denk dat iedereen die fase even moet hebben, want zo leer je zoveel van jezelf ook van, wat zou ik kiezen in plaats van wat zou mijn ouders voor mij gaan kiezen. Ja. Hetzelfde. Jij zegt ja? Ja, zeker. Ik denk dat als je naar Nederland komt, dan moet je voor jezelf gaan kiezen. Dan moet je zelf beslissingen gaan maken. En ik denk dat je daarvan automatisch van gaat groeien. En ik vind dat juist mooi, want meestal als je op Curaçao blijft wonen, dan blijf je in mama of papa's huis wonen. Dan ben je toch wel op een of andere manier afhankelijk. Ja, meestal is dat echt wel zo in onze cultuur. Maar als je naar Nederland komt, dan ik vind dat mensen hier toch wel een kans krijgen om te bloeien. Dus... Ik wil even teruggaan naar het begin. Net hoorde ik van Kev dat het zijn eerste keer was bij de nationale herdenking. Ja. Toch? Mm-hmm. Je had het over toekomst. Ga je vaker er zijn, denk je? Oh, sowieso. Ja? Ik vind het iets dat super belangrijk is voor ons. En als ik Curaçao dan kan representen, als ik zo ga zeggen, dat is een enorm eer voor mij. Dus ja. Even gaan dat Curaçao vertegenwoordigen. Ik heb ook wel kritiek ook gelezen, ook online, dat de herdenking vooral iets Surinaams en Nederlands is en weinig Curaçao's. Wat zeg je dan als directeur? Ben je het daarmee eens? Ik vind eigenlijk eerlijk gezegd dat we daarmee moeten ophouden. Ik heb er zo schoon genoeg van dat de een meer aandacht krijgt dan de ander. Dat ze elkaar allerlei verwijten heen en weer. We hebben dezelfde geschiedenis. En of je het nou Kitty Kotti noemt of Kibrakadena. Weet je, dat is een taal. Maar het komt ergens vandaan. Tuurlijk. Alles heeft te maken uiteindelijk, denk ik, met het feit dat de Nederlandse overheersers altijd in die hele koloniale periode hebben gezorgd voor verdeel en heers. Dus je zet een bepaalde groep in een bepaalde positie, je geeft ze bepaalde voorrechten, waardoor zij die ander eronder houden. En op die manier creëer je samenlevingen die het niet elkaar helpen, maar elkaar modder gaan gooien naar elkaar toe. En dat is zo zonde. Want dus het komt uit het verleden, zeg je dan eigenlijk? Absoluut. Niet door wat er gezien wordt? Nou ja, natuurlijk zal dat meespelen. Maar ja, weet je, waarom zo kinderachtig doen? Ik vind het zo'n onzin. Het was zo'n mooi gebeuren. En ik voelde zoveel samenhorigheid op dat moment. Wat voelde je die dag? Nou, het maakte enorm veel indruk. Echt enorm veel indruk. Als je daar zo dichtbij zit. En ik zat dan ook nog op de voorste rij. Ja, sorry. Ja, dat doet wat met je. Ja. Wat deed het met jou? Nou ja, wat ik voelde vooral was die 1 minuut stilte. Zo'n 1 minuut stilte heb ik nooit gevoeld op 4 mei. Want dat is een verhaal van anderen. En dit gaat om mij. Om mijn familie, om mijn verleden. En ik merkte gewoon die saamhorigheid. Dat samengevoel. Dat had ook beklonken in die 1 minuut stilte. Maar herkennen jullie iets van wat hij zegt van, ik voelde wat daar? Wat
dacht jij toen je daar was? Zeker. Ik denk dat het was een samenkomst van verschillende mensen die eenzelfde gedachte hebben. En die voor hetzelfde aan het strijden zijn. Dus ik denk dat dat altijd wel zo'n gevoel geeft. Het voelt warm, het voelt goed. En het voelt alsof het ook echt kan en mag. Ja, wel, En ja. Ik denk dat gewoon een heel fijn gevoel is. Je staat er niet alleen voor. We mogen allemaal zeggen dat we hier zijn. En we are meant to be here. We zijn hier, hè? Ja, we zijn hier. We zijn hier. Ja. En waar moeten we vandaag de dag nog voor strijden? Als het gaat weer doorwerking. Waar strijden Voor we? diezelfde gelijkheid die waar zij net erover had. Van, het is wel daar, maar het kan nog steeds een klein beetje beter. Maar daar moeten we sowieso er naartoe strijven. Ja. En vrijheid. Niet alleen in de community, maar ook voor onszelf. Want je denkt Mentale altijd vrijheid. mentale. Je denkt altijd van, ik kan het niet omdat ik van dit cultuur kom. En misschien heb ik niet de tools dat ik nodig heb. Maar dat is meestal ook gewoon, het zit hierin. Het zit echt van, nee, ik kan het niet. Maar je moet gewoon denken van, kijk, als ik iets wil, als ik hard genoeg ervoor werk en gewoon geloof, je kan overal in de wereld gaan. Je kan alles doen wat je wilt. Dus ga gewoon ervoor. Be free here first. Je lijkt soms wel een prediker. In je muziek ook. Ja, dat probeer ik. Ik denk dat mijn muziek, ja, soms het is leuk om te dansen en zo, maar ik hou ervan om ook een les erin te geven van, hey, think this way, or I'll give you something to think about. Welke les wil jij geven dan aan jongeren die luisteren? De meest belangrijkste les is be yourself. In een wereld waar social media, je ziet gewoon van, oh, deze doet dat, die doet dat. Ik moet zo zijn, of zij zijn perfect en ik moet ook perfect. Be yourself. En toen ik begon met muziek, of toen ik begon met mijn professionele carrière, op Curaçao heb je Ritmo Comina en je hebt Urban. Die waren de twee grote genres. Ja. Ik kwam net Ja, leg even ertussen. uit, voor de mensen die genres niet kennen. Urban is hip-hop, Hip, trap, R&B, ja, R&B. zie? Ja, Ja? niet eens R&B, helemaal niet. Echt Nee. hip-hop en zo. Sorry. Nee. En Ritmo Comina is ons genre van Curaçao. Dus Wat we net ook een beetje, die invloed in ieder geval, toch? ja, Ja. ja, dus met invloed van merengue en zouk en zo. Ze hebben een genre gemaakt en dat noemen ze Ritmo Comina. Maar ik kwam er net tussen, want ik nam een beetje van die Ritmo Comina in de vorm van zoek. En ik nam van de urban, want ik heb het gemoderniseerd. Laten we zeggen, ik was sinds klein kijk ik naar Engelse tv. Ik luister naar house, EDM, al die andere Je antwoordt in muziekstijlen. Engels als je geïnterviewd wordt. Juist, precies, exactly. Maar dan heb ik dat gemengd om mijn eigen genre te maken. En sowieso was dat een beetje spannend toen ik begon. Want iedereen zegt van, waarom ga je niet Ritmo Comina zingen? Of waarom ga je niet in een band? Of waarom ga je niet rappen? Of met slechte woorden en zo. En dat is de normaal. En ik dacht van, ik blijf gewoon mezelf. En ik ga gewoon door en door en door. Want als ze mij leuk vinden, als ze mijn muziek leuk vinden, dan heb ik mijn cultuur, mijn mensen die mij speciaal vinden. En daarmee ging het door en door. En dus voordat ik het wist, heb ik eigenlijk een grote publiek gekregen van de general public, die toch naar iets anders zochten, dat ze niet konden krijgen van die twee andere genres. Hoe verklaar je dat, hè? Want even, hè, Paulo komt ook uit de kunstsector, hè? Dus hij heeft eigenlijk, in het begin zeiden ze allemaal, je moet geen papiamento zingen. En hij is dat toch gaan doen. Hij heeft eraan vastgehouden en daardoor is hij succesvoller geworden. En echt, in 2 jaar is hij echt omhoog geschoten. Hoe verklaar je dat? Als jij vanuit jouw kunsthoek kijkt. Ik vind het fantastisch. Ik vind het fantastisch dat hij bij zichzelf is gebleven. En weet je, Papiamento is natuurlijk een hele rijke taal. Hè? Dat wordt wel eens vergeten. Er zit van alles in. En het is heel ritmisch. Dus hartstikke goed van hem dat hij die rijke taal gebruikt voor zijn muziek. Dus daar heb ik alleen maar bewondering En voor. Maar ik volgens heb eigen sowieso heel veel bewondering voor de jongere generatie. Daar wil ik even bij zeggen. Ja, zeg maar. Want kijk, mijn generatie is nog best wel polariserend. Hè? Je had het net over de Surinamers en de Curaçaonaars.
Maar ik merk bij jongere generaties dat dat veel minder speelt. Dus dat ze veel meer merken dat door die Nederlanders worden toch al hetzelfde gezien. Dus why the fuck moeten we ruzie met elkaar gaan maken? Ja. We zijn hetzelfde. En één. Ja, we zijn één. Dus die eeuwige controverse, die speelt helemaal niet meer. Hoe was het voor jou, die één, ze hebben allemaal één, hè? Schouder aan schouder was het thema, als we naar de nationale herdenking gingen. Hoe was dat voor jou om daar voor het eerst te zijn als directeur? Ja, ik vond het enorm eervol. Ik heb nog nooit zo'n enorm eervol gevoeld in mijn leven. Omdat, wat ik net al zei, het is heel dichtbij. En tegelijkertijd heb ik me daar ook mijn beroep van gemaakt op de een of andere manier. Dus het klopte. Dus het klopte ook nog wel. En ik heb altijd gezegd, dus vanaf mijn 12e, je moet doen wat je moet je hart volgen. Ja. En mensen hebben me altijd, ik ben jarenlang kunstenaar ook geweest, beeldend kunstenaar. En dat was echt droog brood vreten. En iedereen zei van, ja, Paolo. Het is eigenlijk twee makers met jouw capaciteiten, weet je. Je moet wat anders gaan doen. Je hebt de universiteit gedaan, je moet daar iets mee doen. En echt elke keer die weerstand die je dan moet overwinnen. Maar doordat ik altijd heb gedaan wat ik leuk vond, waar mijn hart lag, alleen dan kan je zo ver komen, volgens mij. Ja. We hebben hetzelfde verhaal. Ja. We hebben letterlijk hetzelfde verhaal. Ja? Ja. Ik heb chemical engineering gestudeerd op TU Delft. En altijd hoor je van, je moet dat. Ja. En ik dacht van, ik weet dat als ik dat doe, dan ga ik gewoon altijd voor die 6. In plaats van, dus ik ga alleen net genoeg werken voor een 6. Ja. En, want ik dacht van, ik ben slim genoeg, ik ga het gewoon doen. Maar met muziek is het altijd 150%. Dus van 2 uur 's avonds ben ik klaar misschien in de studio. Dan volgende dag 8 uur 's morgens weer in de studio. Dus ik dacht van, waarom ga ik iets doen met mijn leven waar mijn passie niet in ligt? En hier kan ik gewoon zoveel geven van mezelf. Ja, ik wil dat gewoon doen. Dus hoe is het om een Curaçaoenaar tegenover je te hebben die hetzelfde heeft, zeg maar? Amazing, ja. Het is leuk om te zien dat we meer zijn. Want dit moeten we aan onze volgende generatie ook geven. Van, als dat je passie is, het neemt sowieso heel veel hard werk en dedicatie. Maar ga gewoon ervoor. Ja. Ga ervoor. We hadden het over 1 juli, maar ik wil nog even naar de dag ervoor gaan. 30 juni was ook best wel een historisch moment. Zeker, ja. Want wat gebeurde er? Je was in Amersfoort en toen? Ja, ik was uitgenodigd in Amersfoort om de herdenking mee te maken daar. En dat is meestal op 30 juni hè, bij heel veel lokale herdenkingscomité's. Belangrijk, Juwene Hurtak heeft daar ook heel veel mee te maken. Ik weet dat hij heel lang zich daarvoor heeft gestreden. Maar ja, precies. Ja. Absoluut. Ze heeft daar een hele belangrijke rol in gehad. Ja. Maar wat er gebeurde is dat de burgemeester in Amersfoort zijn excuses aanbood. En dat is toch wel bijzonder. Natuurlijk is hij niet de eerste burgemeester die dat doet. Maar voor Amersfoort en de omgeving is het natuurlijk heel bijzonder. Maar wat ik ook in een interview heb gezegd, wat veel belangrijker... Kijk, excuses zijn heel makkelijk te maken. Wat daarna komt, dat is al veel belangrijker. Want hoe ga je dat vormgeven, die excuses? Wat ga je doen bijvoorbeeld binnen de gemeente zelf? Ja. Met de ambtenaren die daar werken. Met alle mensen in de stad. Hoe ga je dat dan aanpakken? Heb je het gevraagd dan aan de burgemeester? Nee, daar had ik geen tijd voor. Want en voor de jonge generatie, betekent dat iets voor jullie nog zo excuses die dan gemaakt worden? Voor jou, Alice? Ja en nee, zou ik zeggen. Ik hoor je echt zo twijfelen. Ja, want wat jij ook zegt van excuses, dat is inderdaad mooi. Maar wat gaat er daarna gebeuren? Want je kan de hele dag excuses zeggen en weer hetzelfde doen. Dus ja, wat betekent excuses? Wat zijn de stappen die we nu gaan nemen? Want ik hoor natuurlijk, minister-president Rob Jetten hoorde ik natuurlijk. Ja. En had over na de komma, maar er werd weinig concreets gezegd. Ja. Hoe heb jij geluisterd naar zijn woorden? Ik vond het een goede speech die hij hield. Alleen de verwachtingen waren best wel hoog, denk ik, van tevoren. Ik hoorde geroezemoes achter me. Ik hoor niet over de vrije dag. Ja, het zong rond hè, dat hij iets heel belangrijks ging zeggen.
Nou, dat is er niet uitgekomen. Ik denk dat dat een politieke achtergrond heeft. Maar wat hij wel heeft gezegd is dat ze bij Algemene Zaken de vlag hadden gehezen die ochtend. Halfstok. En dat is wel natuurlijk een signaal. Maar we zijn toch klaar met symbolen en signalen? Nou ja, weet je, kijk, je kan wel hele grote stappen maken. Maar ik denk ook dat het veel verstandiger is om het goed vorm te geven. En het ook goed aan te pakken. En we hebben zelfs in ons beleid staan dat wij voor die Nationale Feestdag gaan. In het beleid van het herdenkingscomité, ja. En daar streven we ook naar. En daar gaan we ook alles voor inzetten. Maar daar moet ook natuurlijk onderzoek naar gedaan worden. Van de VVD zal vast ook de werkgevers daarbij betrokken moeten worden. Want vrije dagen, wie gaat dat betalen? Allemaal dat soort partijen, die moeten natuurlijk ook erbij betrokken worden. Maar ik denk dat er gewoon geen weg terug is. En volgens mij heeft dat Jette aangegeven in zijn speech. Voor de goede luisteraar. Er is geen weg terug. We hebben een weg ingeslagen na die komma. En die weg, die gaan we niet teruglopen. Nee, we gaan verder in die weg. Nou, jullie persoonlijk, de weg die jullie willen inslaan, zijn bijna aan het einde gekomen. Kev, waar wil je over 5 jaar staan? Als artiest? Ik heb gezien wat Bad Bunny voor Puerto Rico heeft gedaan. Dat hij heeft zijn concert opzettelijk eerst in Puerto Rico gedaan. Dus he hosted it there first. En wat heeft dat gedaan met Puerto Rico? Zoveel mensen zijn van Amerika, van overal naar Puerto Rico gekomen. En de economie had gewoon een grote... Ja, dan moeten we even uitleggen. Hij zei, ik treed niet meer op in Amerika, ook vanwege ICE en zo. Ik ga op Puerto Rico optreden. Iedereen die mij wil zien, die moet naar mij toe komen. Dus uit heel de wereld kwamen ze naartoe. Kregen de economie een boost. Maar wat is dat naar jou toe, dat linkje dan? Dat wil ik sowieso voor mijn eilanden doen. Voor Curaçao, voor Bonaire, voor Aruba. Dat ik wil onze cultuur naar de wereld zeggen. Dus I want to bring my culture to the world. But then I want to bring the world to my culture. Back to my island. Want ik denk niet dat als de heren wil naar Curaçao komen, dat gaat een groot probleem worden. Maar dat wil ik sowieso voor ons doen. I want to be the ambassador for my island, for our culture, for our language. En dat ga ik heel, heel hard voor werken. Dus ja. En Alice? Waar denk jij over 5 jaar? Waar wil je staan? Hè? Natuurlijk de manager van Kev. Ja, ik vind het altijd een heel moeilijke vraag. Maar ik denk dat ik wil er zijn voor, niet alleen voor Kev, maar ook voor andere artiesten die zulke mooie stappen willen maken. There's always someone behind the scenes that is making everything happen. And I want to be that person. Jij wil de motor zijn. Ja. Daarom hebben we ook die Creative Weekend op Curaçao, waar we al de creatives, de jong talent samen laten komen. Wacht, daar heb je niet over verteld. Wat is dat? Wil je vertellen? Creative Weekend is een initiatief waar wij dit jaar. Dit jaar. Januari. Time flies. Nou goed. Ja, dit jaar mee zijn begonnen. En we brengen eigenlijk verschillende artiesten samen, muzikanten samen, instrumentalists samen. Influencers ook. En het idee is eigenlijk om Papiamento pa'l mundo te brengen. Dus niet heel veel mensen spreken Papiamento, maar we hebben wel veel meer power samen. Dus laten we samen, het is meestal een weekend zeg maar, samenkomen, samen content maken, samen muziek maken, om onze creaties naar buiten te brengen voor natuurlijk Curaçaoenaars, Arubanen, et cetera, maar ook voor het publiek wereldwijd zeg maar. En de idee is to inspire also iedereen die dit ook fulltime wil doen. Als je een passie hebt, als je het echt wil doen, dan kan je het ook daadwerkelijk doen. Dedication, dat heb je natuurlijk nodig. Heel veel nog. We geven ook workshops tijdens zo'n weekend. Van hoe kan je het beste met dit en dit omgaan. Dus de krachten bundelen, hè? Daar op Curaçao, dat is het. Ja, en inspireren, dat vooral. Juist. Ja. We zijn sterk als we samen zijn. Dat willen we laten zien. Ja. En niet alleen voor de mensen die daar zo zijn, maar sowieso zijn we heel actief met social media en zo. Dus altijd laten zien van,
alle artiesten zijn samengekomen. Samen, Ze doen dat. Oké, misschien gaan wij dat ook plannen. En Ja. als we dat aan ons mensen kan laten zien, dan kan het veel beter gaan met groeien en aan de wereld. Want bijvoorbeeld die hele Afrobeat movement, het is alleen mogelijk als iedereen samenkomt. Ja. Het gaat niet alleen om Burna Boy. Het gaat om Burna Boy, Omalay, Davido, al die En dat Asa- zie je met die Curaçao's. Precies, Ja. dat Ja. wil ik ook. Dat Ja. willen wij ook Ja. doen met onze artiesten. Have a dream. Ja, Ja. sowieso. En we gaan Ja. ervoor. Over 5 jaar, Paulo, waar wil jij staan? Over 5 jaar. Ja, is ver hè? Wat Ja. hoop je? Wat hoop je? Ja, wat wil je? Nou ja, als je het over gelijkheid hebt hè, en gelijkwaardigheid, dan is dat wel iets wat ons als herdenkingscomité ons hoogste streven is. Want die ongelijkheid die bestaat nog steeds en die bestaat al heel lang. En ik ben ervan overtuigd dat het niet binnen 5 jaar is opgelost. Maar ik denk, of ik hoop, en ik zal alles op alles zetten om daar een bijdrage aan te leveren, dat we over 5 jaar minimaal veel dichter bij elkaar zijn gekomen. En dat het herdenkingscomité daar een belangrijke rol in heeft gehad. En we sluiten altijd af, kun je even nadenken met een verdiepingstip. Hè? Dus iets waar degene die luistert wat aan heeft. Het kan echt van alles zijn. Een muziek kan het zijn, een voorstelling, iets waar ze naartoe moeten gaan, een boek dat ze moeten lezen. Heb je een tip voor de luisteraar, voor verdieping? Jeetje, ik heb daar helemaal niet over Niet over nagedacht, hè? Nee. Of is er iets geweest wat je de afgelopen tijd heeft geïnspireerd dat je dacht van, hé, dat moet iemand anders ook zien of horen? Ja, het is misschien op een heel ander gebied. Maakt niet uit. Maar wat mij heel erg indruk heeft gemaakt de afgelopen tijd, is het Curaçao's elftal. Nou, we hebben hoe ver- Circus Rond, hij was erbij in Amerika. Ja, fantastisch. Hoe ver ze zijn gekomen. Maar ook de Kaapverdische eilanden, hoe ver die zijn gekomen. En dat België nu heeft gewonnen van Amerika vind ik ook een fantastische move. Dus ik ga zelf het WK vanaf nu veel beter volgen. Want ik vind het heel interessant wat er nu allemaal gebeurt. Al die verschuivingen. Wat heeft het voor Curaçao gedaan? Nou ja, ik denk dat het voor Curaçao, als het goed is, hè. Kijk, want ik zie ook de gevaren. Want kijk, het toerisme op Curaçao is al behoorlijk heftig. Ja. En wat daar allemaal wordt gebouwd door, ik noem dat het nieuwe kolonialisme. Wat daar allemaal wordt gebouwd en dat de locals niet meer naar hun eigen strand kunnen. Dat is natuurlijk heel erg. En er wordt nu gezegd van ja, doordat Curaçao zich zo in de picture heeft gewerkt, zullen er nog meer toeristen komen. Dan laten we hopen. Maar voor wie is dat, hè? Voor wie is dat dan? Precies. Laten we hopen dat het ook iets brengt voor de locals, voor de mensen die daar wonen. En tegelijkertijd dat toerisme wat er komt, dat van een andere kwaliteit is, laat ik het zo zeggen, dan het toerisme wat nu in hoge mate is vertegenwoordigd op de eilanden. En dat is het hapsnap, platvloerse strandtoerisme, wat niets te maken heeft met de rijke cultuur van Curaçao. Ja, dus En een de duidelijk andere een droom voor Curaçao. En heb jij nog een verdiepingstip? Iets waar mensen naar moeten luisteren of moeten zien? Of... Ik heb een vraag voor iedereen gewoon. Waarom vraag ik aan veel mensen van... bijvoorbeeld had ik aan jou gevraagd van waarom doe je dit, wat je doet? Ja. Want ik vraag dat constant aan mezelf van waarom doe je wat je doet? Dat is Wat een drijft vraag. jou? Wat drijft jou? Ja. Wat is... Want hoe is het? Meestal doen we iets omdat je zegt van... Oh, misschien maak ik geld ermee. Of wil je iets gewoon doen omdat je het leuk vindt. Maar what is the underlying reason why you're doing what you're doing in your life? Ja, dus dat is de tip aan de luisteraar. Dat is de vraag. Vraag. Ga na, wat drijft jou? Ja. Oh, mooi. Ja. Mooie verdieping. Ja. Dankjewel, Kev. Ja. En Alice, heb jij een mooie verdiepingstip? Ik zou zeggen, zoek vooral naar wat jouw methode is om meer te weten over je verleden. Wauw. Ja, ik denk dat niet iedereen wil een documentaire bekijken of artikelen gaan lezen, maar zoek jouw methode, want er is ook kracht in het weten van je verleden. Er is ook Ja. kracht in het weten van je verleden. Hele mooie laatste woorden, Alice. Dank Kev, dank Alice, dank Paulo voor jullie bijdrage. Dit was De Verdieping, de podcast van het Herdenkingscomité Slavernijverleden.
En vergeet niet om je te abonneren op deze podcast. Tot de volgende aflevering.